Jij bent eigenlijk Dua Dara. Want oma die is Ja, van dat Java en opa is van de Molukken. Hoe werd er binnen het kamp naar halfbloedjes gekeken nou, en zeggen omgegaan? ze van, kijk, we zijn natuurlijk een Hattu. En wij komen van de clan Hattu. Ja. Dus en op de Molukken hebben ze niet zozeer over je bloedlijn, maar veel meer over van waar je vandaan komt of zo. Of wie je bent. Ja. En oma, die komt natuurlijk uit Java. Dus in die zin hebben we ook, laat ik zeggen, Javaans bloed, Moluks bloed. Voor oma is het natuurlijk heel lastig om op te groeien in een wereld waar toch de meeste, hoe noem je dat, van Molukse afkomst zijn. Ja, maar als jij naar de Molukken gaat, dan zal dat niet zozeer de vraag zijn van hoeveel bloed, dingen heb je, maar veel meer, van wie ben je? Ja, wie ben je? Ja. Ja, nu moet je gewoon benutten, weet je wel, de mensen die mogelijk informatie hebben over van waar we vandaan komen, om die te spreken, weet je wel. Ja, ik weet het ook niet. Nee. Ik ben ook aan het zoeken. Omdat we toen ook zijn geweest, hebben we ook contacten gelegd met onze neven en nichten daar. Ja. Dus die kennen jou ook. Dus als jij daar komt, ben je altijd welkom. Weet je? En dat is wat je ook je kinderen moet leren, zo van de verbinding met je broers, je zussen, je neven, je nichten. Ja. Nee, maar dat is ook iets wat ik wel echt heb meegekregen vanuit mijn opvoeding en vanuit mijn jeugd. Ja. En dat is ook iets waar heel veel Nederlandse vrienden ook raar naar kijken. Weet je, als ik zeg ik heb een verjaardag, dan zeggen ze ach je hebt er 60 per jaar. Ja. Maar ja, ik ging wel altijd. Ja. Maar ik heb het alleen maar niet, laat ik zo zeggen, in de verjaardag, maar op het moment dat je het heel moeilijk hebt, heel zwaar is, dan staan die 60 of die 100, die staan ook klaar voor jou, weet je wel. Maar dat is die wederkerigheid, waar ik eigenlijk heb geleerd in de kampen, hoe we met elkaar omgaan, weet je. Zo van, als je het goed gaat, nou prima, weet je. Maar je hebt ook tijd dat het heel slecht gaat, maar daar staan anderen voor jou klaar, weet je wel. Dus ik zeg altijd zo van, vergeet niet, weet je, waar je vandaan komt. Weet je, vergeet niet wie opa en oma is, weet je wel. En, weet je wat, met dat boek voor oma, dat Joya heeft geschreven en zo, en het verhaal van oma en zo, heb ik geleerd eigenlijk dat ik op zoek was naar competenties, zeg maar, in mijn werk. Weet je wel, zo van, en waar ben ik sterk in, terwijl oma mijn voorbeeld was. Veerkracht, overlevingskracht, daadkracht. En ze was heel innovatief als het gaat om koken, weet je wel. Ze gebruikte alles wat ze nodig had om geweldige maaltijden te maken. Dus soms zoek niet te ver, weet je wel. Nee. Ja, zoek dichtbij. Blijf heel dicht bij jezelf, weet je wel. Ja, misschien is dat ook wel een van de redenen waarom ik graag met jou dat gesprek wilde hebben. Dat kan. Misschien moeten we vaker gesprekken. Ja, dat is goed zo. Ja, klopt.